Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Dirk Siesverda. We wensen hem heel veel sterkte toe. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Onze voorganger is vanmorgen dominee Marco Roepers. Lector, dat ben ik zelf, en organist is Siebold Akkerman. Ons intochtslied is Psalm 33, vers 1 en 2 en we zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen wij u een gezegende dienst toe en na de dienst is er koffie of thee. Laten we ons in stilte voorbereiden op de ontmoeting met de Heer, onze God. Aan het begin van deze dienst spreken we uit dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot in eeuwigheid en niet laat varen het werk van zijn handen. En in zijn naam groet ik u allen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader en van Christus Jezus onze Heer. Amen. Het is 40 dagen tijd en daarom zingen wij het 40 dagen lied. Refrein, vers 4, refrein.
Laten we bidden. Hemelse Vader, het werd weer licht vanochtend. De zon ging op en we zijn hier naartoe gekomen. Een uur vroeger dan normaal, maar wel badend in het licht. Volop in de wind. Maar voelen we ons ook wel zo? Dat we baden in het licht? Of hebben we het gevoel dat we meer ons nog steeds in het duister bevinden? Dat wij uw licht niet goed kunnen verdragen. Dat we bang zijn. Bang voor de dingen die gebeuren in deze wereld. De onzekerheid die nu steeds verder om zich heen grijpt. Over alle politieke veranderingen die er zijn. Over de natuurrampen waarvan we horen. En al die dingen meer. Ze geven ons een gevoel van onbestemdheid. Van angst. Geef, Heer, dat wij hier uw bescherming voelen. Dat we ons hier welkom weten. Bij u. Omdat u ons vergeeft. Omdat u zegt dat het goed is. Dat wij hier zijn. Dat u ons zo graag weer wil zien. Dat u blij bent met ons. Zeg dat in ons hart. En leer ons geloven. Dat wij altijd uw gemeente blijven. Dat vragen wij u. In Jezus' naam. Amen. Laten we God aanroepen vanuit de nood van de wereld. We zingen Kyrie eleison. Het is 40 dagen tijd en daarom zingen we het Gloria niet. Maar in plaats daarvan zingen we gezang 562, 1, 2 en 3.
Laten we bidden. Hemelse Vader, wij vragen u om uw geest in ons hart. Raak ons aan, opdat wij weten dat u hier bent en dat wij met u verkeren. Dat u van ons houdt, dat u hier tot ons spreekt. Dat wij hier in verbinding met u staan. Dat onze gebeden, onze liederen ook in de hemel weer klinken en terugkeren naar ons. Goede God, zend uw geest, opdat de ontmoeting met u ons verandert, ons andere mensen maakt, tot kinderen van u. Dat vragen wij u, in Jezus' naam. Amen. Dan nu de schriftlezing, Lucas 15, 1 en 2, 11 tot 32. Alle tollenaars en zondaars kwamen hem opzoeken om naar hem te luisteren. Maar zowel de farizeeën als de schriftgeleerden zeiden morrend tegen elkaar: die man ontvangt zondaars en eet met hen. Vervolgens zei Jezus: iemand had 2 zonen. De jongste van hen zei tegen zijn vader: vader, geef mij het deel van uw bezit waarop ik recht heb. De vader verdeelde zijn vermogen onder hen. Na enkele dagen verzilverde de jongste zoon zijn bezit en reisde af naar een ver land waar hij een losbandig leven leidde en zijn vermogen verkwiste. Toen hij alles had uitgegeven, werd dat land getroffen door een zware hongersnood. En begon hij gebrek te lijden. Hij trok erop uit en verhuurde zich aan een van de inwoners van dat land, die hem op het veld zijn varkens liet hoeden. Hij had graag zijn maag willen vullen met de peulen die de varkens te eten kregen, maar niemand gaf ze hem. Toen kwam hij tot zichzelf en dacht: de dagloners van mijn vader hebben eten in overvloed en ik kom hier om van de honger. Ik zal naar mijn vader gaan en tegen hem zeggen: vader, ik heb gezondigd tegen de hemel en tegen u. Ik ben het niet meer waard uw zoon genoemd te worden. Behandel mij als een van uw dagloners. Hij vertrok meteen en ging op weg naar zijn vader. Zijn vader zag hem in de verte al aankomen. Hij kreeg medelijden en rende op zijn zoon af, viel hem om de hals en kuste hem. Vader, zei zijn zoon tegen hem, ik heb gezondigd tegen de hemel en tegen u. Ik ben het niet meer waard uw zoon genoemd te worden. Maar de vader zei tegen hem, tegen zijn knechten, haal vlug het mooist gewaad en trek het hem aan. En doe hem een ring aan zijn vingers en geef hem sandalen. Breng het gemeste kalf en slacht het. Laten we eten en feest vieren. Want deze zoon van mij was dood en is weer tot leven gekomen. Hij was verloren en is teruggevonden. En ze begonnen feest te vieren. De oudste zoon was op het veld. Toen hij naar huis ging en al dichtbij was, hoorde hij muziek en gedans. Hij riep een van de knechten bij zich en vroeg wat dat te betekenen had. De knecht zei tegen hem, uw broer is thuisgekomen en uw vader heeft het gemeste kalf geslacht
omdat hij hem gezond en wel heeft teruggekregen. Hij werd woedend en wilde niet naar binnen gaan, maar zijn vader kwam naar buiten en probeerde hem tot andere gedachten te brengen. Hij zei tegen zijn vader: al jarenlang werk ik voor u en nooit ben ik u ongehoorzaam geweest als u mij iets opdroeg. En u hebt mij zelf nooit een geitenbokje gegeven om met mijn vrienden feest te vieren. Maar nu die zoon van u is teruggekomen, die uw vermogen heeft verkwanseld aan de hoeren, hebt u voor hem het gemeste kalf geslacht. Zijn vader zei tegen hem: mijn jongen, jij bent altijd bij me en alles wat van mij is van jou. We kunnen toch alleen maar feest vieren en blij zijn, want je broer was dood en is weer tot leven gekomen. Hij was verloren en is teruggevonden. Zingen we nu lied gezang 859. Lees ik u nu voor uit de schriftlezing, het boek Lucas 16 van 1 tot 9. Hij richtte zich ook tot zijn leerlingen. Er was eens een rijke man die een rentmeester had en te horen kreeg dat de rentmeester zijn eigendommen verkwiste. De rijke man riep de rentmeester bij zich en zei tegen hem: wat hoorde ik over jou? Leg verantwoording af van je beheer, want je kunt niet langer rentmeester blijven. Toen zei de rentmeester bij zichzelf: wat moet ik nu doen, nu mijn heer mij alles beheer afneemt? Werken op het land kan ik niet en voor bedelen schaam ik me. Maar ik weet al wat ik moet doen om ervoor te zorgen dat de mensen, wanneer ik van mijn beheerderstaak ben ontheven, mij thuis zullen ontvangen. Eén voor één
riep hij de schuldenaars van zijn heer bij zich. De eerste vroeg hij: hoeveel bent u mijn heer schuldig? 100 vaten olijfolie, antwoordde de schuldenaar. De rentmeester zei tegen hem: hier is uw schuldbewijs. Ga zitten en maak er gauw 50 van. Daarna vroeg hij aan de volgende schuldenaar: en u, hoeveel bent u schuldig? 100 balen graan, luidde het antwoord. De rentmeester zei: hier is uw schuldbewijs. Maak er 80 van. En de Heer prees de oneerlijke rentmeester, omdat hij slim had gehandeld. De kinderen van deze wereld gaan immers slimmer met elkaar om dan de kinderen van het licht. Ook ik zeg jullie, maak vrienden met behulp van de valse mammon, opdat jullie in de eeuwige tenten worden opgenomen, wanneer de mammon er niet meer is. Zingen we nu de apostolische geloofsbelijdenis, gezang 340b. Dat ging een stuk beter dan vorige week, hè? Vorige week hebben we ook het apostolicum gezongen in het Fries. En dat liep helemaal niet.
En Jan Scheltema heeft het uitgezocht. Maar het staat op een andere melodie. Iets anders. Ze hebben de melodie aangepast aan de Friese tekst. Zodat het een beetje zou passen. Ik vind dat eigenlijk niet zo kan. Er moet een fatsoenlijke Friese geloofsbelijdenis komen. Friese apostolicum. Die je gewoon kan zingen op de melodie van Paul Christian van Westering. Na de verkondiging zingen we gezang 718, 1, 2, 3 en 4. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Kunnen jullie je niet voorstellen dat die farizeeën zich ontzettend ergeren aan Jezus? Die doet maar. Hij gaat met mensen om die niet deugen. Hij eet zelfs bij ze. En wat denken jullie, wat voor maaltijden dat zijn? Een sobere maaltijd, zoals we hebben gehad op Aswoensdag in Hitze. Een broodmaaltijd met tevredenheid. Nee hoor. Reken maar dat die tollenaars flink voor Jezus hebben uitgepakt. Wat denken jullie dat Zacchaeus Jezus heeft voorgezet? Jullie weten wel, die kleine oppertollenaar uit Jericho die in een boom klom om Jezus te zien. Door Jezus uit de boom werd gehaald met de woorden: kom naar beneden, want vandaag wil ik bij jou te gast zijn. De man was rijk. Dus het zal wel het neusje van zalm zijn geweest. Een hele luxe maaltijd met alles erop en eraan. Ik denk dat je het wel een banket kan hebben genoemd. Een grote maaltijd met voorgerecht, hoofdgerecht, nagerecht. Speciaal aangelegd voor de grote gast Jezus. En de bediende werkte zich suf om het Jezus aan niets te laten ontbreken. Dure wijn, het allerbeste vlees. Gênant. Gênant. Dat vinden de schriftgeleerden en tollenaars. Dat Jezus steeds maar weer bij die tollenaars gaat eten. Wat vinden jullie? Mag Jezus het er wel een beetje rustiger aandoen? Of denken jullie, nou, het zal wel meevallen met die maaltijden. De dominee overdrijft een beetje. Als reactie op deze verwijten vertelt Jezus de gelijkenissen. En deze van de verloren zoon is de laatste daarop. Het is een reactie op die houding van de tollenaars, van de farizeeën en de schriftgeleerden. Jezus reageert met deze gelijkenis daarop. En het moment dat die verwijten een plaats krijgen in de gelijkenis, is in dit verhaal als de oudste zoon het huis van de vader nadert en merkt dat daar iets aan de gang is. Een feest met muziek en dansen. En dan vraagt hij aan een knecht wat dat nou allemaal te betekenen heeft. En die vertelt dat zijn broer is thuisgekomen. Dat zijn vader het vet
gemeste kalf heeft geslacht en dat er sindsdien een groot feest wordt gehouden. Dat valt niet goed. Dat valt niet goed. Hij wordt heel boos. Een groot feest voor die niets nut van een broer van hem, die al zijn geld heeft verbrast met feesten en slechte vrouwen. En die reactie van de zoon is het punt van overeenkomst met de reactie van de Farizeeën en schriftgeleerden. Dus die gelijkenis suggereert ook al dat die maaltijden echt groots waren. Het vestgemeste kalf. Het waren echt hele feestelijke maaltijden. Met mensen die echt helemaal niet goed bekend stonden. Die zondaren en tollenaars, die leefden er maar een beetje op los. Die namen het er goed van. Die genoten van het leven. Net zoals die jongste zoon die het geld van zijn vader er doorheen braste. Niet bepaald een rolmodel. Toch? Zo waren dus ook de tollenaars en zondaren met wie Jezus contact had en maaltijden had, die helemaal in die levensstijl pasten van hen. Dat waren ze wel gewoon. Zulke maaltijden. En Jezus schuift daarbij aan. Met mensen zoals die jongste zoon, die zondaren en tollenaars, de Farizeeën, die willen daar niets mee te maken hebben. Absoluut niet. Hun naam zal niet met dit soort lieden in verband gebracht worden. En dus willen ze niets met Jezus te maken hebben. Want die Jezus gaat gewoon met dit soort mensen om. Als je bij Jezus hoort, dan hoor je ook bij dat soort mensen. Voor geen goud. Maar de tollenaars en zondaars, die willen juist wel met Jezus te maken hebben. Ze ontvangen Jezus met alle egaars. Ze staan open voor hem. Ze zetten hun huis open. En niet alleen hun huis, ook hun hart. Ze luisteren naar hem. Ze weten wel dat ze tekortschieten in hun leven. Hun leven is echt niet volgens de maatstaven van God. Maar in Jezus ervaren ze dat God hen accepteert. Hij vergeeft ze. Als Jezus bij je binnenkomt, dan ervaar je dat God je vergeeft. En Jezus is blij met hen. Hij komt helemaal in hun leven. Dat vertelt deze gelijkenis ook. Hoe blij de vader is met de terugkeer van zijn zoon. Hoe hij hem al van verre ziet aankomen. Hoe hij hem weer laat wassen en mooie kleren laat aantrekken. De zoon hoort er helemaal bij. Dat ervaren de zondaars en tollenaars bij Jezus. Hij is één en al ontferming.
Hij komt bij ze en eet met hen. Hij is vrolijk en blij en lacht met hen. Hij geniet van wat ze hem allemaal niet voorzetten. En wij? Wat doen wij? Vinden wij het ook zo'n goed idee dat Jezus zich op deze manier inlaat met dit soort mensen? Willen wij daar ook bij horen? Met deze vriend van zondaars en tollenaars? Vinden wij dat wij eigenlijk geen haar beter zijn dan deze mensen? En dat wij daarom gewoon samen met Jezus kunnen aanschuiven bij deze heerlijke maaltijd. Herkennen wij ons ook in de jongste zoon, die vertrekt bij zijn vader en al het geld er doorheen jast. Als je dat doet, dan betekent dat toch wel wat. Dan waag je het niet meer om negatief over anderen te spreken, toch? Want je bent geen haar beter. De enige reden waardoor we weer in contact zijn gekomen met God, is door Jezus. Door zijn vergeving ben je weer in de lichtkring met God gekomen. Zo is dat toch? Of denken we toch wat anders over die jongste zoon? Jezus vertelt namelijk nog een gelijkenis. Die tweede gelijkenis staat er pal achteraan. Ik had het in 1 stuk door kunnen laten lezen. Maar dat vond ik wat te lang. Dus toen heb ik het in 2 opgeknipt. Maar hij staat er gewoon rechtstreeks achteraan. Hij komt er gelijk achteraan. Eerst tot de schriftgeleerden en de schriftgeleerden en de fariseeën. Dan draait Jezus zich om en praat tegen zijn leerlingen. En deze gelijkenis gaat ook over een figuur die helemaal niet deugt. Een rentmeester, zeg maar een administrateur, hè? Een penningmeester, iemand, zoiets. Die het kapitaal van zijn werkgever over de balk gooit. Die komt dat te weten en kondigt aan dat hij zijn administratie gaat controleren. Dat komt niet goed, denkt de penningmeester. Dat komt niet goed. En roept dan de mensen die een schuld hebben uitstaan bij zijn werkgever. En hij verlaagt die schulden fors. Zodat hij later, als hij ontslagen is, bij die mensen over de vloer kan komen. Die zullen hem wel een maaltijd aanbieden, denkt hij. Want hij had immers goed voor hen gezorgd. Dan zullen zij wel goed voor hem zorgen. Dat is niet best. Dat zal bij de controle van de boeken van de rentmeester wel uitkomen. Ja? Dat er zomaar heel wat bezit, heel wat schulden, verdwenen zijn. En dan komt die. En dan komt die eigenaardige wending. Die hele eigenaardige wending. En de Heer prees de rentmeester. Hij zegt, goed gedaan. Duim omhoog.
Dat zegt hij. Want hij had zo goed nagedacht. En slim gehandeld. Echt heel raar. Echt, het is echt niet te voor te stellen. En dan als klap op de vuurpijl trekt Jezus een conclusie uit deze gelijkenis. De kinderen van deze wereld gaan immers slimmer met elkaar om dan de kinderen van het licht. Ook ik zeg jullie, maak vrienden met behulp van de valse mammon, opdat jullie in de eeuwige tenten worden opgenomen wanneer de mammon er niet meer is. Er staat er echt. Er staat er echt. Wie zijn de kinderen van deze wereld? Dat zijn toch de tollenaars en de zondaren, of niet? Dat zijn de kinderen van deze wereld. Met hun feestelijke maaltijden. Die kunnen feesten. Of die verloren zoon, dat is ook een kind van deze wereld. Toen hij het geld van zijn vader verkwiste. Allemaal mensen die geld over de balk smijten. Die maar lekker feesten, heerlijk. Dat is toch geen rolmodel. Die verloren zoon, die deugt toch niet? Die heeft toch niet voor niets spijt? Dat hangt er maar vanaf, zegt Jezus met deze gelijkenis. Dat hangt er maar vanaf. Allerlei mensen hebben in dat verre land van hem geprofiteerd. En weet je, waarom zou dat verkeerd zijn? Maak u vrienden met de onrechtvaardige mammon. Als je weer eens uit eten gaat, advies van Jezus. Als je weer eens uit eten gaat met je vrienden, zeg, jongens, ik betaal alles. Dat adviseert Jezus. Maak mensen maar blij met je geld. De blijdschap is niet verkeerd. En royaal zijn, dat is ook niet verkeerd. Jezus heeft het over blijdschap. Het gaat al die gelijkenissen, gaat het over feest. Het geloven maakt blij. Het heeft te maken met dat je blij bent met mensen. En dat je met hen wilt omgaan. God wil ook met hen omgaan. Jezus gaat met hen aan, met feestelijke maaltijden. Wij mogen ook blij zijn en royaal zijn. Ik zeg het nog te voorzichtig eigenlijk. Ik zeg het nog te voorzichtig. Jezus zegt, wees royaal. Zuinig zijn, vrekkig zijn, het is nergens goed voor. Maak mensen maar blij met je geld. Want je bent een kind van God. Je bent teruggekeerd naar huis. En die blijdschap mag je delen met de mensen om je heen. Geef je geld maar uit. Want geld, dat is je vriend niet.
God is je vriend. En andere mensen mogen ook je vriend zijn. Doe maar. Wees maar blij. Maak maar een feestje van het leven. De genade die je gegeven is oneindig veel meer waard dan al het geld dat je ooit hebt gehad. Amen. Dan gaan wij nu over tot de dienst der gebeden, het dankgebed, de voorbeden, het stilgebed en het Onze Vader. Laten we bidden. Hemelse Vader, het is maar een moeilijke boodschap van Jezus, dat wij zo moeten omgaan met geld. Dat hebben we niet geleerd. We moeten zuinig zijn. En Jezus zegt zulke andere dingen dan wij van hem verwacht hadden. We komen maar moeilijk los van ons geld. Het geld heeft ons toch te veel in de macht. Meer dan we zelf denken. En daarom vragen we u of u ons wilt vergeven. Of u royaal met ons wilt zijn. En ons wilt leren hoe royaal te zijn. Net zo royaal als u bent met uw vergeving. Leer ons toch de blijdschap. Want daar hebben wij als gelovigen het soms wel moeilijk mee. Om blij te zijn. En u wilt niets liever dan dat wij blij zijn en lachen. Omdat wij uw kinderen zijn. Leer ons dat. Leer ons die levensvreugde. De vrolijkheid. Het genieten van het zonlicht. Van de mooie dagen. Van de anderen om ons heen. Van de mensen om ons heen. Dat wij blij met hem kunnen zijn. Dat we hem blij kunnen maken. Dat u ons daartoe in staat stelt. Leer ons dat. Een andere omgang met ons bezit.
zoals uw Zoon ons dat voorhoudt. Leer ons die weg. Wij bidden u voor de mensen die het moeilijk hebben. Mensen die ziek zijn. En steeds weer behandelingen moeten ondergaan. Mensen die iemand verloren hebben en ontdekken dat het verdriet en de pijn nooit meer weggaat, maar altijd bij je blijft. Soms meer, soms minder, maar het leven is onherstelbaar veranderd. Wij bidden u voor de mensen in oorlogsgebieden. In Oekraïne, in Israël, Gaza, Libanon, Syrië, Irak, Soudaan, Ethiopië, Eritrea, Congo. Zoveel landen op deze wereld waar oorlogsgeweld heerst. Landen waarover wij nooit iets horen. Wij bidden u voor de mensen die geraakt zijn door die vreselijke aardbeving in Myanmar en Thailand. Dat 1000 kilometer verderop nog een gebouw instort. Ik kan het niet begrijpen. Goede God, wees met die mensen. En wees met mensen die in psychische nood verkeren. Help hen als ze weer in de greep van hun psychische ziekte komen. Wees met artsen en behandelaars, opdat zij de goede weg vinden. Wat wij op ons hart hebben, leggen we u in stilte voor. Goede God, u hoort, uw Zoon heeft het ons zelf gezegd. En alles waarvoor wij bidden, het wordt vervuld in het koninkrijk dat is en dat komt. En uw Zoon leerde ons daarvoor bidden met de woorden, onze Vader die in de hemel zijt. Uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komt, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze, want van u is de koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, tot in eeuwigheid. Amen. Is er nu gelegenheid om uw gave te geven? En daarna zingen we ons slotlied en dat is gezang 981 en we zingen dat in het Fries.
Ga nu heen in vrede met de zegen van onze Heer. De Heer zegent u en behoedt u. De Heer doet zijn aanschijn over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede.